mijn kanaal. Leuk dat je kijkt naar de tweede aflevering. Hopelijk hebben jullie veel zin om naar te kijken. Ik speel vandaag Skywars in de map Ice. Nu krijg ik de account. Dus ik heb Kid Sportsman. Kijken. Ik kan dan nog even. Dat is mooi. Ik zit altijd aan mijn vriend zei dat niet. En nu joint. Dus best wel vervelend. Ja, ik had nog één keer de Kid Sportsman. Dan gaan we beginnen. Oké. Hele slechte loot. En heel slechte loot. Oké. Dan krijg ik alleen slechte loot. Nu 5 euro aan mij. Dus. Oké. Volgens mij. Eiland. Dat is een eiland. Dat is een eiland. Slaap af. Laat hem leven. Oh. Geen pas. Ik heb het gered. Dit is makkelijk. Dat is gewoon lekker. Even wat oplopen. Oh. Nee, jammer. Oh, nee. Nee. Jammer. Ik ga straks niet doen. Ik ga het doen. Oké. Oh, dat zijn al lekker of zo. Heb ik oxygen. Oh, ik ben een beetje verkouden. Ik ben nog een kill. Ik kan toch dan niet zo zien. Oké. Sportsman. Niet als Kid Sportsman in eens keer zit. Ik heb namelijk alle kids. En ik vertrouw dus niet. Ik heb Sportsman en ik kan niet Iron Golem. Yes, overpowered! Dus yes. Oké, we hebben de kids staan. Oh! Protection. Bijna. Ik heb nog niet aan. Bouwblokken. Dan even. Daar. Oké, ik heb een stil volgens mij. Dus jij gaat. Daar. En staat er niet. Wat nou, hè? Nee. Wat niet. Is er nog iemand? Oh. Toch? Is dat nog niks? Er zit iemand niks.
Nou ja, zo dat ik zo'n stil was. Ik was even niet concentreren. Ik ga er wel. Wat is nog niet? Oh, dit is gevaarlijk. Oh. Nee! Je moet toch even gaan kunst. Oh, dit is oké. Ho. Oh, nee. Oh, jammer. Maar dit was weer de video, de tweede aflevering. Hopelijk hebben jullie genoten. Vergeet niet te abonneren. Of een volgende reactie. Ik zie jullie de volgende keer.